In het genre cabaret is een enorme verscheidenheid. De Maaspoort is dé plek waar grote namen willen stralen. Voor seizoen 2019-2020 zijn dat onder andere Najib Amhali, Martijn Koning, Brigitte Kaandorp, Urbanus, Gabriel Guzman, Ali B, Huub Stapel, Lennet van Dongen, Plien en Bianca en Roué Verveer. Maar laten we ook eens verrassen door de aanstormende talenten die de afgelopen jaren al hoge ogen gooiden. Casper van der Laan, Stefano Keizers, Martijn Cardol en Kiki Schippers, Roen Vonk en Daan Boom. Hallo lieve mensen in het theater. Hi, mooi publiek. Jeetje, wat zien jullie er geweldig uit vanavond. Schitterend, schitterend. Wat zien wij er ook goed uit. We hebben allebei streepjes aangetrokken. Speciaal. Ja, voor dit filmpje. Voor dit filmpje. We kunnen er vanavond helaas niet bij zijn, maar we willen wel even zeggen dat jullie echt geweldig... Dit theater, Tom, ja, is ons het lievelings. is ons lievelingstheater, ja. We hebben... Deze plek ook. Ik vind hier, je hebt hier zo'n park in de buurt met allemaal dingen. En je hebt de Kerkstraat en de Dorpsstraat. Super mooie straat. De Hoofdweg is leuk. De Hoofdweg is heel leuk. Leuke, lieve mensen hier. Ik vind het ook heel leuk, zeg maar, het mooie aan deze stad of dorp, of ik weet het niet. Ja, is het nou een dorp of stad? Allebei. Het is allebei eigenlijk. Ik voel me altijd fijn hier eigenlijk. En welkom. Het heeft ook te maken met de directeur hier van dit theater, of Schouwburg, of hoe je het wil noemen. Maar die is zulke lief. En ook vooral met jullie, het publiek. Wij zijn nu onze voorstelling aan het schrijven. We hebben nog niks. Dus we zijn ziek in paniek. Ja. Maar we hebben er wel heel veel zin in. We hebben er heel veel zin in. Hoe heet de voorstelling, Tom? Todesangstschrei. Oh my god, wat een mooie titel. Ja, we hebben weer een mooi Duits woord uit de kast getrokken. Zeker. Nou, dus in ieder geval veel plezier van de andere previews die wel zijn gekomen vanavond. Wij konden helaas vanavond even net niet. Nee. Maar we houden van jullie en we hopen jullie te zien in deze schitterende zaal. Man. Kijk eens even om je heen hoe mooi de zaal is. Oh, wauw. We houden van jullie. Dag. Dag. Ja, veel meegemaakt de afgelopen tijd. Ik heb als vrouw meegedaan aan een Latin Ballroom wedstrijd. Ik heb een keer gejankt om een telefoonnummer van een meisje te krijgen. Dat is niet gelukt. Ik heb op het filmfestival in Cannes met de winnaars op het podium gestaan. Ik heb afgedongen op een reet-tatoeage bij oud-president van de Hells Angels. 75. Ik ben een keer geplet door een Engels rugbyteam. Voor de bal. Ik ben verkozen tot best geklede man. Ik heb een keer mijn piemel zwart getekend met permanent marker. Als boyband opgetreden op het Treurig Marktplein met René Vroger samen. Maar het Verros hem net niet aan het lachen gekregen. Ik heb een keer ongetraind een marathon gelopen. Ik heb mijn lippen opgespoten. Ik heb in 48 uur een roman Ik geschreven. heb de 5e van Beethoven gedirigeerd. Het wereldrecord meeste high fives als mascotte verbroken. Ik heb een serie gemaakt over mijn voetbalteam. Maar ik heb nog nooit met een soloprogramma in het theater getoerd.